Dan gaan we naar een interview dat we hadden met Francis de Lannoy, de oud-rector van de Universiteit van Curaçao. Hij is nu projectleider aansluiting onderwijs en arbeidsmarkt. En onlangs was er een bijeenkomst waarbij gekeken wordt hoe er beter kan worden aangesloten op de arbeidsmarkt. Dus er studeren mensen af, maar hebben die de kennis en de kunde die het bedrijfsleven en de overheid ook vraagt? Dat is de grote vraag en we vroegen de Lannoy naar de conferentie en hoe het is gegaan. Hoe is dat gegaan met die conferentie? Ja, het was een hele goede conferentie. Alle stakeholders waren aanwezig, dus zowel vanuit de overheid, werkgeversorganisaties en studenten, die waren ook aanwezig. Waarbij men met elkaar in dialoog ging over de kloof eigenlijk die bestaat tussen onderwijs en arbeidsmarkt. En hoe zo'n kloof overbrugd zou kunnen worden. Waarom is er eigenlijk een kloof? Omdat men praat te weinig met elkaar. Okay. Dus wat heb je gezien? De arbeidsmarkt verwacht iets van het onderwijs. Onderwijs neemt aan dat wat onderwijs levert goed is voor de arbeidsmarkt. Maar er zijn een aantal punten die toch wel verschillen. Dus wat heb ik gedaan? Vooraf heb ik een onderzoek gedaan. Ik heb met alle stakeholders individueel gesproken. En als één rode lijn liep door het hele verhaal dat er een kloof bestaat, dus een ontevredenheid over de aansluiting van onderwijs met arbeidsmarkt. En dat hebben we gezegd, oké, fijn. Er wordt erover gesproken, maar vandaag gaan we, dus de 13e, hebben we met elkaar erover gesproken. Dat betekent, alle partijen zijn met elkaar aan tafel, dus verschillende tafels. En we zijn met elkaar in dialoog gegaan om precies te kunnen aangeven wat de kloof, wat de probleempunten waren. En wat zijn de probleempunten? De probleempunten zijn eigenlijk dat het onderwijs in feite niet afgestemd is op de arbeidsmarkt. Dat de verwachtingen van de arbeidsmarkt anders zijn in de zin van men denkt dat men het goed doet, maar toch wel niet duidelijk vertaald naar het onderwijs wat men wil hebben van het onderwijs. Ja. Een van de dingen die we hebben gezien is de lerende houding van de studenten. Dat ontbreekt ook zo'n beetje, dus die autocritische studenten enzovoort. En we hebben van studentenkant hebben we gezien dat wanneer ze de beroepspraktijkvorming moeten gaan doen, dat ze veelal werk moeten doen die medewerkers niet willen doen. Dat betekent archiveren of zoiets. Terwijl het juist gaat om beroepspraktijkvorming. Ja? De werkgevers hebben ook aangegeven, dus we hebben toen gezegd, oké, fijn, er moeten leermeesters komen. Dat op het werk de studenten goed begeleidt in de praktijk van het vak. Een ander belangrijk punt is studentenhouding en beroepshouding. Dat ontbrak volgens de werkgevers dan bij de studenten. En de houding moet anders zijn dan op de universiteit. Zodra ze een baan krijgen, moeten ze een andere houding hebben. Precies. Dus dat betekent dat de opleidingen moeten de studenten dan zodanig opleiden dat ze ook de juiste beroepshouding hebben. Ja? En we hebben ook gesproken over de communicatie tussen onderwijs, arbeidsmarkt en de overheid. Want daar wordt te weinig met elkaar gecommuniceerd. Jammer eigenlijk. We gaan niet kijken waaraan dat ligt. We gaan kijken wat er verbeterd moet worden. Maar eigenlijk jammer dat het zo jarenlang langs elkaar heen is geweest en dat er vooral heel veel aannames waren en weinig gesprekken. Precies. En heel vaak kijkt men naar diploma's. Maar tegenwoordig zijn de skills, de vaardigheden en de competenties eigenlijk belangrijker. Dus we hebben toen gezegd, oké, fijn, laten we dan gaan kijken welke skills nodig zijn om goed te kunnen functioneren. En één heel belangrijk punt, de toekomst van werk. Waar gaan we naartoe? Waar leiden we de studenten voor? Want als je nu gaat studeren, ben je over een paar jaar klaar en dan weet je niet hoe de situatie dan is. Precies. Dus in dat kader hebben we gezegd, reactivering van de Raad Onderwijs en Arbeidsmarkt, de ROA, is heel belangrijk. Maar ook een raad van toekomst van onderwijs en arbeidsmarkt. Dus dat men gaat praten, wat zijn de mondiale ontwikkelingen? Waarop moeten we als land gaan richten? En dus er zijn een aantal actiepunten, totaal 8. Uit de conferentie komen. We gaan nu als commissie erop werken, dus verdiepen. En begin november gaan we weer met elkaar komen om die punten, de uitgewerkte punten, dan te laten valideren, zodat het onderwijsprogramma en arbeidsmarkt bekend raakt met die actieplannen. En de onderwijssector staat hier ook voor open? Ja, helemaal open. In feite vooral de beroepssector, dus onderwijs, beroepsopleidingen. En de universiteit natuurlijk staan ook ervoor open, want uiteindelijk willen studenten leveren die functioneel zijn, die kunnen functioneren in bedrijven. En het is heel belangrijk toch wel dat de theoretische vorming op de universiteit of op de mbo-scholen plaatsvindt, maar de praktische vorm toch wel in bedrijven. Dus die dialoog die moet echt op gang worden gebracht. Succes daarmee, het is een belangrijk onderwerp.